Welkom dames en heren bij deze video en in deze video ga ik je een bewegingsstrategie laten zien om te starten met beleggen. Dus heb jij nog absoluut geen ervaring met beleggen, is dit de video voor jou waarin je dus met relatief weinig geld een mooi vermogen kan opbouwen over de jaren. Dat vermogen dat rendeert uiteindelijk tot boven de ton. Dus dat is wat ik je in deze video ga laten zien. Zeker als je wat jonger bent, kan het zo zijn dat beleggen heel erg spannend klinkt, maar eigenlijk is niets minder waar. En ik laat je ook zien dat het ontzettend simpel kan zijn. Dus vind je dat soort vraagstukken interessant, blijf dan zeker kijken, want dan duiken we er direct in. Laten we direct eigenlijk een vraag stellen die iedereen waarschijnlijk stelt. Zeker als je wat jonger bent of zeker in deze economische crisis. Willen mensen natuurlijk wel wat meer hun geld laten renderen dan dat het op de bank eigenlijk staat. En eigenlijk de hoofdvraag is ook, is een startinvestering noodzakelijk? En daar is het antwoord op nee, dat is absoluut niet noodzakelijk. Maar ik ga je wel laten zien wat het verschil is tussen beginnen met investeren zonder startkapitaal. Met een startkapitaal noem ik in deze berekening maar 2.500 euro. Dus het is ook niet zoiets dat het ontzettend veel is. Dat we praten over 10.000 of 20.000 euro. En dat iedereen even dat op de plank op liggen. En we praten over 2.500 euro. En misschien is dat voor heel veel mensen veel geld. Dat kan ik me best voorstellen. Maar ik ga rekenen met 2.500 euro. En ik ga rekenen met 1 euro. Ja, dus voor beide getallen wordt dat een interessante berekening. Kijken we naar het gemiddelde rendement van bijvoorbeeld AEX en de S&P 500. Standard & Poor's. En aansluitend kijken we wat dan het meest interessant is voor jou als kijker om mee te starten. En ik ga je ook al verklappen dat het verschil ligt niet mega ver uit elkaar. Of je nou wel of niet start met een investering op dit moment. En dus als je denkt dat dat een bottleneck is, dat zal meevallen, ja, dan blijf vooral verder kijken. Goed, geen investering noodzakelijk, absoluut niet. Ik ga je wel vertellen wat dan wel. Maar laten we eerst even het gemiddelde rendement van de AEX beurs bekijken. Want we hebben natuurlijk een S&P 500, de Standard & Poor's 500. Dat zijn de 500 gemiddelde bedrijven in Amerika. En we hebben de AEX die eigenlijk de 25. Dat is eigenlijk een beetje hetzelfde doet, maar voor 25 bedrijven in Nederland die beursgenoteerd zijn. Een beetje hetzelfde doen. Dus het is eigenlijk een gemiddelde. Gemiddelde rendement op de AEX, inclusief dividend, was 6,49% in de periode 1983 tot en met 2021. Wel erbij te vernoemen, het slechtste jaar was het rendement -52,32%. En het beste jaar was het rendement 51,12%. Het gemiddelde rendement van die AEX is dus 6,49%. Daar gaan we enerzijds mee rekenen. Waarom? Omdat we het gemiddelde pakken over uiteindelijk 30 jaar. We kijken niet alleen naar 30 jaar, we kijken bijvoorbeeld ook naar 10 jaar. En dan kan je dus daarin ook mooi de verschillen zien. Maar we kijken ook vooral naar de lange termijn. En wat dat inhoudt voor jou als kijker. Dus dat. Dan kijken we natuurlijk naar het gemiddelde rendement van de S&P 500. Het rendement op de S&P 500 was gemiddeld 10,16%. Dan denk je, wauw, dat is hoog. Ja, dat klopt, maar dat is eigenlijk vanaf 1957. En zeker in de beginjaren zijn daar massale stijgingen geweest. Dus we zijn liever wat conservatiever. Want als we dan verder gaan lezen, dan zien we ook dat het beste rendement was 43,40% in het jaar 2008. Dat is nog niet zo mega lang geleden. 1958 was het rendement 43,8%. En het slechtste jaar 2008, dat is op zich niet zo raar, want dat was natuurlijk met de grote economische crisis, was het rendement -37,22%. Gemiddeld rendement van de AEX is 10,16% vanaf de start. Gaan we daarmee rekenen? Nee, omdat dat niet een goed beeld geeft over de huidige economie in de afgelopen 10 tot 20 jaar. Ja, historisch gezien had de S&P 500 gemiddeld jaarlijks samengesteld rendement van 7,5%. Dus we werken met die 7,5%. Sinds 2009 is de index ieder jaar winstgevend geweest, behalve in 2018. Nou,
Dus we rekenen voor de S&P met 7,5%. En dat is wellicht conservatief, maar ik heb het liever conservatief dat we een redelijk eerlijk uiteindelijk totaal vermogen kunnen presenteren, dan dat we per se met die 10,16% gaan werken. Wat uiteraard meehelpt is als je tussentijds extra bijstort. Maar daar ga ik het zo dadelijk ook nog even over hebben. Dus dat. Dan gaan we naar de voorbeeld. Want ik denk dat dat ontzettend interessant is. Mensen willen weten, oké, als ik nu dit en dit en dit ga storten, of als ik dit per maand wegleg, wat krijg ik daar dan voor terug? Wat is dan uiteindelijk het verdiende geld wat ik eigenlijk overhoud? Nou, als we starten met 2.500 euro. Dus we beginnen eerst met een startbedrag van 2.500 euro. En dat doe ik om het verschil zo dadelijk mooi aan te laten kunnen tonen. En het is niet bizar. Hè? Dus wat dat betreft maakt het eigenlijk nu niet uit of je wel of niet start met een startbedrag. Maar laten we kijken, startbedrag met 2.500 euro op de AEX 10 jaar lang. En wat je doet, je doet elke maand structureel 100 euro bijstorten. Dus 100 euro extra in het mandje per maand, elke maand, 10 jaar lang. En dan denk je bij jezelf, ah, dat is echt een hoop geld, 100 euro per maand. En dat ben ik deels met je eens. Maar ik denk ook dat je, als je dit daadwerkelijk wil laten lukken, zal je wellicht dat biertje een keer moeten laten staan. Zal je misschien een keer minder uit eten moeten gaan. En dan zal je zien, en ik weet het zelf, want boodschappen zijn bizar duur tegenwoordig, dat je misschien iets minder van dat luxe eten moet gaan eten. En misschien een keer een broodje 's avonds nemen in plaats van een biefstuk bewijzen van. En doe dat maar vaak genoeg. En dan kan je echt wel een keer 100 euro per maand spenderen aan deze strategie. Wat je ook kan doen is spullen die je niet verkoopt, of sorry, die oud zijn en kleding die je niet meer draagt, verkopen om zo elke maand ook ongeveer tot die 100 euro te gaan komen. Ja, dus het heeft er echt het heeft zin als jij dus structureel een bedrag kan missen. En het hoeft in deze niet per se 100 euro. Dat kan ook 50 euro, dan kom je uiteindelijk iets lager uit. Maar je geld rendeert in ieder geval. En dat is het allerbelangrijkste voor nu in ieder geval. Nou, laten we kijken. Startbedrag 2.500 euro. Op de AEX 10 jaar lang met 100 euro per maand. Wat houden we dan over? Je initiële storting is dus 2.500 euro. Het aantal zelf bijgestort. Dus op die 10 jaar, als je $100 per maand bijstort, dat betekent dat je dus zelf inlegt 12.000 euro. Dus 12.000 euro leg je zelf in. En vandaar dat ik die bij de rood heb, want dat is dus zelf ingelegd geld. Dan heb je nog eigenlijk helemaal niets verdiend. Je totaal extra verdien je in 10 jaar 7.106 euro. Dus 7.106 euro verdien jij door middel van, en nogmaals, dit is een gemiddelde. Ja, ik wil niet zeggen dat het exact dit bedrag is, maar als we rekenen met 6,49% op 10 jaar tijd, is dit je rendement. Ja, een totaal vermogen van 21.606 euro. En daarvan heb jij dus na 10 jaar 12.000 euro zelf ingelegd. En je hebt uiteindelijk 7.106 euro en 7.106 euro verdiend. Ja, dus uiteindelijk totaal het vermogen na 10 jaar plus eigen inleg is 21.606 euro. Dan startbedrag zonder investering op de AEX 10 jaar lang met 100 euro per maand. Dat doen we niet alleen voor de AEX, maar we doen het dus zo dadelijk ook nog voor die S&P 500. En dan kijken we daarin dus het complete verschil plus de conclusie wat voor jou dus interessant is. Dus dat. Goed. Startbedrag zonder investering AEX 10 jaar lang 100 euro per maand. Initiële storting is dus, nou ja, ik heb $1 genomen voor de, omdat de berekening dat vroeg. Dus 1 euro initiële storting. Totaal aantal zelf bijgestort is ook 12.000 euro. Totaal extra verdiend, dus zonder initiële storting, verdien jij op 10 jaar tijd, dus passief in dit geval, 4.832 euro. Brengt jouw totaal aantal vermogen na 10 jaar op 16.833. En dat doe je consistent. Daar kijk je verder niet naar om. Je gooit gewoon geld elke maand
op die rekening en het rendeert. Ja, dus dit is als je zonder investering dit doet. En dan denk je, ja, maar dat is helemaal niet zoveel geld. Dat ben ik met je eens. Want over 10 jaar lang zijn er natuurlijk ook andere manieren om bij te, om echter te investeren. Maar dit is dus als jij consistent 100 euro per maand zonder initiële investeringen. Dit is over 10 jaar. Maar je gaat schrikken wat het doet over 30 jaar. Ja, maar over 30 jaar dan maak je echt flinke stappen. Waarom? Omdat je continu die, die rente die je erop krijgt, die 6,49%, continu aan het compounden bent. He, dus dan ga je grotere stappen maken. En ik zal het je zo laten zien. Goed. Dus het uiteindelijke verschil, of je wel of geen rendement, of wel of geen eigen investering doet, is 4.773 euro. Nou, dat is wel even eerlijk om te zeggen dat je wel die 2.500 euro in mindering moet brengen, want dat is iets wat je natuurlijk zelf geïnvesteerd hebt. Blijft dus over 2273 euro, wat je dus extra verdient als jij 2500 euro inlegt. Dus als je dus die 2500 euro extra inlegt, dan heb je dus eigenlijk in het begin zeker een booster. En dat is niet geen COVID booster, maar wel qua rendement scheelt dat zeker al op 10 jaar. Als we kijken naar het eigen vermogen. Dan startbedrag met en zonder investering. AEX 30 jaar lang op $100 euro per maand. Nou, je ziet het, het schema zonder investering, initiële storting 1 euro, 36.000 euro uiteindelijk zelf bijgestort. Want we praten over 30 jaar. Totaal extra verdiend is dus 74.409 euro. En het totaal aantal vermogen is 110.410. Ja, dus dan ga je al boven de ton met het totaal aantal vermogen. En besef één ding, dat als jij je hele leven werkt en je gaat uiteindelijk met pensioen, is het toch lekker dat je een ton erbij hebt waarin je wellicht niet alles en iedereen kan doen. Hè, of mooie auto's kan kopen, maar je zit er een stuk warmer bij met een extra ton op je rekening. Hè. Je kan wat leukere dingen, wat mooiere reizen maken. En dat is uiteindelijk toch waar we het allemaal voor moeten gaan doen. Ja, mooie herinneringen opbouwen met familie, vrienden en je inner circle. Dan, als we kijken met investering van 2500 euro, en dan zal je zien dat je echt een stuk grotere stappen gaat maken, is een initiële storting van 2500 euro totaal zelf bijgestort van 36.000 euro. Natuurlijk exact hetzelfde, maar totaal extra verdiend door die 2500 euro is 89.330 euro. Totaal aantal vermogen brengt dat dus op 127.830. Verschil 17.420, hè, dat is dus hetgeen 127.000 min 110.000. Praat dus over het verschil daartussen is 17.420. En we moeten natuurlijk wel die €2500 in mindering brengen, want dat is wel zo eerlijk. En dan zie je dat het verschil op 30 jaar is op bijna 15.000. 14.920 euro verschil op een hele kleine investering aan het begin kan dus een heel groot rendement uiteindelijk voor zorgen. Betekent dat het natuurlijk, als je dit zo ziet, dat het best wel interessant is om tussentijd wat extra bij te storten, want dan wordt het rendement alleen maar groter. Goed. Dan door met een startbedrag met 2500 euro op de S&P 10 jaar lang 100 euro per maand. Dan krijgen we eigenlijk een beetje hetzelfde. Hè? We krijgen een initiële storting van 2500 euro. 12.000 leggen we zelf in. Maar we hebben natuurlijk in plaats van 6,49% rendement, rekenen natuurlijk nu met 7,5% rendement. Betekent dat we op 10 jaar lang 8.573 euro extra verdienen. En dat maakt totaal aan het vermogen 23.073 euro. Startbedrag zonder investering S&P 500 10 jaar lang 100 euro per maand. 1 euro initiële storting, totaal aantal zelf bijgestort is ook 12.000 euro. Totaal extra verdiend 5.794 euro en totaal aantal vermogen is 17.795 euro. Wat valt op is die procent rente doet daadwerkelijk meer gemiddeld met jouw vermogen. Op zich logisch, want het is een procent extra. Dat betekent dat als we gaan kijken naar het verschil is 5278. En dat moet natuurlijk die 2500 euro eraf halen. En dan zien we dus een bedrag van 2778 euro. Wat je dus op 10 jaar tijd bijplust
als je een investering van 2500 euro doet. Dus laat staan, als die groter is dan 2500 euro, dan plus je er dus veel meer bij. Nogmaals, voordat we hiermee verder gaan, vind jij dit soort video's nou super interessant? Abonneer dan op dit kanaal, laat weten wat jij vindt van deze content, van deze video. In de reactie, like deze video. En ja, dan gaan we verder. Startbedrag met en zonder investering. S&P 500 30 jaar lang 100 euro per maand. Dus we krijgen wederom een overzicht. En in dat overzicht staat eigenlijk het volgende. Zonder investering, initieel 1 euro inleg, totaal zelf bijgestort 36.000. Dat verandert natuurlijk niet ten opzichte van die AIX, 30 jaar lang. Totaal extra verdiend valt zeker anders op, 98.752 euro. Dus zonder investering verdien je al bijna een ton als we kijken op de S&P 500. Totaal aan het vermogen is uiteindelijk 134.753. Maar met een initiële storting kijken we dus 2500 euro, 36.000 stort je zelf. Totaal extra verdiend is, je ziet al, dat is dus ruim 20.000 euro meer. Totaal extra verdiend is 119.798 euro. En totaal aan het vermogen is 158.298 euro. Betekent dus dat uiteindelijk het verschil tussen deze twee is 23.545. Natuurlijk moeten we daar wel die 2500 euro van afhalen. Houd je dus netto over 21.000 euro en 21.545 euro. Betekent dat een initiële storting sowieso op langere termijn veel meer rendement oplevert. Dus dat kunnen we sowieso zien vanuit deze grafieken. Wat is dan de conclusie? Een initiële investering, zoals ik net zei, levert uiteindelijk meer rendement op. Even kijken. Ja. De vraag is natuurlijk, oké. Wat is nu handig? Het allerbelangrijkste is je portfolio spreiden. Ja, dus ga niet op één of twee bedrijven gokken. Maar ga dus je portfolio spreiden. En zorg ervoor dat jij bijvoorbeeld een ETF neemt. Daar komen we in een vervolgvideo nog een keer op terug. Wat er nu precies is. En waarom je daarvoor het beste kan kiezen. Maar al met al is het belangrijk dat jij voor jezelf een plan maakt. En ik roep niet. En zoals je natuurlijk ook heel veel van die goeroes. Ja, je moet niet werken voor een baas. Je moet niet naar school. Want dat slaat natuurlijk helemaal nergens op. En want je moet gewoon naar school gaan. Je moet gewoon je baan houden. Want ondernemen is bijvoorbeeld niet voor iedereen weggelegd. Betekent dat je daarin heel slim kan zijn en bijvoorbeeld misschien maar 50 euro per maand kan missen. Dat is ook geen probleem als je maar bezig bent met je toekomst. En dat hoeft niet over 5 jaar te zijn, want een toekomstvisie is lange termijn werk. En dus zorg ervoor dat je daarvoor een plan opstelt. Kijk zeker naar je eigen portemonnee. En dat kan ik niet voor je doen, dat kan niemand voor je doen, dat moet je zelf doen. En dan kan jij maar 25 euro missen. En dat doe je elke maand 30 jaar lang. Dan ben ik ervan overtuigd dat jij ook een heel mooi rendement gaat halen. Dus kijk vooral naar jezelf. Wat kan je missen en hoe ga je daarmee om? Vind je dit soort video's nou super interessant? Nogmaals, abonneer dan op dit kanaal als je het nog niet hebt gedaan. Laat zeker weten wat jij vindt in de reactie van deze video. Like deze video. En vergeet zeker niet die Discord te checken. Die staat onderin de beschrijving van de video. Help je compleet met het financiële plaatje. Geheel gratis. Rest me niets anders om een ontzettend fijne dag toe te wensen. En ik zie je graag terug bij de volgende video.